De ICT-associatie Suriname is vast van plan de sector te laten uitgroeien tot een $1 biljoen sector. Deze ICT-sector heeft genoeg potentie die miljarden waard is, zegt Robert Haan, voorzitter van de associatie. De ICT-associatie heeft vanmorgen haar jaarplannen gepresenteerd in het IGSR-gebouw. Deze zijn voortgevloeid uit de ICT-week 2016, die van 17 tot 21 oktober heeft plaatsgevonden. Het thema was Shaping Our Information Society Towards a $1 billion Industry. Na de presentatie hebben TCT-minister Andy Rusland en DNA-voorzitter Jenny Simons elk een exemplaar van de plannen in ontvangst mogen nemen. Elvin Venetiaan, voorzitter van de Brain Trust ICT-sector, ging in op de actieplannen van deze sector om te kunnen uitgroeien tot een $1 billion industrie. Oprichten, opzetten van een centrale entiteit om die groei naar die $1 billion industrie, om die groei te proberen te bewerkstelligen. Het denken daarbij is dat als je inderdaad zo snel wil groeien, de cijfers zijn niet helemaal duidelijk, maar de schatting is dat we het nu hebben over een $250 miljard, die cijfers heb ik gehoord, binnen die sector. Als je inderdaad 4 keer wil groeien binnen de komende 5 tot 10 jaar, dan zou het mogelijk een goed idee, niet mogelijk, het zou een goed idee zijn om een dedicated groep personen, een entiteit, een instituut, whatever works, om die inderdaad op deze taak te zetten en om die groei te laten drijven. We zullen dadelijk hiernaar kijken. Organizational design was een van de thema's. Daar is als hoogste prioriteit eigenlijk het drijven van samenwerken tussen bedrijven en personen binnen die sector als belangrijkste eruit gekomen. Om de ICT-sector te kunnen ontwikkelen zijn partnerschappen van groot belang, zegt voorzitter Haan van de ICT-associatie. Zo'n partner is gevonden in de telecommunicatieautoriteit Suriname, de TAS. Deze heeft intussen een bedrijvenonderzoek gedaan om de sector middels cijfers in kaart te brengen. Het onderzoek was getiteld Sterker door samenwerking. TAS-medewerker Daryl Medar gaat in op de resultaten van dit onderzoek. De grootste groep die heeft gereageerd, namelijk uit de ICT-branche kwam. Verder hebben we ook nog enkele uit de onderwijssector en de professionele wetenschappelijke branche. Overig, daar zien we ook 22%, en onder overig wordt verstaan de productiesector, ontwerp en ontwikkeling en de financiële sector en verzekeringsmaatschappijen. Nou, over het algemeen kunnen we zien dat volgens de indrukken die alle medewerkers toegang hebben tot internet binnen de bedrijven. En ook nog dat 17% van al die bedrijven die het hebben ingevuld vallen onder groot, dus die met 100 man personeel of meer. 4% van de bedrijven valt onder de categorie middelgroot en 79% onder klein. Daryl Medar, medewerker van de Telecommunicatieautoriteit Suriname. Hij presenteerde vanmorgen in het IGSR-gebouw het bedrijvenonderzoek dat de TAS onlangs heeft verricht om de toegang van bedrijven tot ICT te meten. De presentatie was in het kader van de ICT-jaarplannen die vandaag zijn gepresenteerd door de ICT-associatie Suriname.